bij deze speciale paas, brunch en bas. Vandaag maak ik kennis met Nina Den Heijer, inmiddels gedeputeerde van het bestuurscollege van Bonaire. Henriette Badiou over de gezonde en de helende werking van de tamarindboom. We hebben Fernando Simon over zijn onderzoek van de vleermuizen op Bonaire. Die hebben we, honderden, duizenden. En we sluiten af met een interview met Tanja Koophoorn van Stichting Kasvlabajan. Zo. Echt een paasuitzending. Ik ben zover. Ja, ik ook. Ja, dank je. Bon Pasco. Ja, ik heb 4 leuke gerechtjes. Een beetje paassfeer, eitjes, geel. Ja, die heb ik gezien. Dat een nagerecht waarvan ik dacht, het is een spiegelwijn, maar dit is niet. Nee, het is sunny sign up in Bonaire, maar dan van kokos. Blijf kijken nu. Nu speciaal. Speciaal blijf kijken voor het laatste gerecht, wat echt heel bijzonder is. Ik ga gewoon naar mijn eerste gast. Goed. Succes hè, met jouw paasgerecht, hè? Oké. Nou Nina, Hi. dan gaan wij beginnen Goed zo. met de show nummer 7 alweer. Zo. Ja, Gaat goed? van de 13. Oké, nog wat te gaan dus. Ja, maar met plezier. Goed zo. Steeds leuker om te doen eigenlijk. We raken steeds op elkaar ingespeeld eigenlijk. Hey Nina, Ja. allereerst gefeliciteerd Dank je. met de grote overwinning met de MPB. Dank je. Ik las dat je met 1082 voorkeursstemmen eigenlijk een soort record gebroken hebt. Voor de vrouwen in ieder geval wel. Is er wel eens een man geweest met meer stemmen dan? Ja, in het verleden wel. Bij de vrouwen Voor het eerst. en niet eens lijsttrekker. Nee. Dan is het toch een bewuste keuze gemaakt. Ja. Hé, luister. Inmiddels ben je ook aangesteld als gedeputeerde. We hadden natuurlijk niet anders verwacht. Ik zag op Facebook ook dat je bij Koninkrijksrelaties, dat is hoe Den Haag over je denkt, denk ik, Oké. noem je jezelf een voteketter. En iemand die de meest populaire politicus in Bonaire is. En soms ook apolitieke standpunten inneemt, maar die wel altijd recht door zee zijn. En heel veel mensen, ja, weet je, daarmee te overtuigen. Ja, Waar komt dat ja, rare vraag misschien, maar toch. Hoe komt dat ze zo van je houden? ik denk dat het komt omdat ik ben zoals ik ben. Ik ga geen show opdoen en als ik iets geloof of iets, wat van iets vind, dan geef ik dat gewoon ook aan, zonder te veel poeha. Ik ben eigenlijk dus opgegroeid met een Nederlandse oma. Oké. En ja, daar is het doen normaal, want dan doe je gek genoeg. Ja, oké. Dus dat is heel erg bijgebleven, zeg maar. En ja, ik denk dus dat de mensen dat ook zien. Hè. Ze prikken er doorheen als je nep bent. Ja. En ik denk dat dat mijn kracht is. En je bent in Nederland opgegroeid? Nee, ik ben op Curaçao opgegroeid. Oké. Ik ben de dochter van een Bonaireaanse moeder en een Nederlandse vader. Oké. Ik ben op Curaçao opgegroeid tot mijn 18e en daarna ben ik in Nederland gaan studeren. En daar heb ik ook gelezen, behoorlijk gestudeerd, vertel. Ja, ik heb dus eerst ben ik naar Nederland gegaan om psychologie te studeren. Maar op een gegeven moment kreeg ik toch heimwee. Ben ik 3 maanden teruggekomen. Mijn moeder woonde op dat moment op Bonaire. Ben ik 3 maanden teruggekomen naar Bonaire en dat beviel me totaal niet. Nee? Ik dacht, nee, het komt me beter uit om student te zijn dan Ja. nu echt te gaan werken. Ja. Dus ben ik teruggegaan en daarna heb ik een jaar bedrijfseconomie gedaan. Want eigenlijk, mijn moeder was in het bankwezen, mijn opa was ook in de bank. Dus men vond het een beetje gek dat ik de psychologie en de sociale kant op wilde gaan. Maar goed, dat bleef toch aan je trekken, dus toen heb ik toegepaste psychologie gedaan. Maatschappelijk werk en dienstverlening daarna. En daarna wilde ik toch weer die psychologie doen. Maar toen werd mijn opa op Bonaire ziek, ben ik naar Bonaire gekomen. Maar ik heb daarna die drang, ik vind het belangrijk om je te blijven ontwikkelen. Dus ik heb daarna toch weer de Master Social Work gedaan. En in Curaçao toen? Ja. Juist. Juist. Dus ja, ik ben iemand, ik hou van leren, dus dat Ja. blijft gewoon. Ja. En dat is ook een van de dingen, zeg maar, die mij heel erg drijft. Om Ja. onze mensen dus ook te laten zien van haal het beste uit jezelf. Weet je? Er is een beetje een mentaliteit van ach, het is wel goed zo en waarom zou ik meer doen? Terwijl we zijn mensen met zoveel potentie en vooral als je kijkt naar onze jeugd. Die hebben zoveel potentie, zoveel talenten, maar gewoon die kans en die push, die moeten ze krijgen. Dat zijn ook een van de dingen, van de speerpunten die
ook in de bestuursakkoord ziet staan van die 10. Maar jij noemt er ook één waarvan je zegt, daar ligt mijn hart naar. Ja. Ze zijn allemaal even belangrijk natuurlijk, maar Juist. daar ligt wel je hart om te kijken hoe mensen zich nog meer kunnen ontwikkelen inderdaad. Zeker. Ja. Dat vind ik heel belangrijk. Een hele andere vraag, want ik denk dat het leuk is. Ik wil bewust niet lang over politiek praten. Nee. Wie is de vrouw achter Nina? Ja. Mag ik vragen hoe oud je bent? Ja, ik ben 40. De 22e word ik 41. Je ziet er jong uit namelijk. Ja, gelukkig. Ik hoop dat het zo blijft. Ik zou jongen schatten, dat zeg ik niet om te slijmen, maar... Ik hoop dat het zo blijft. Ja, precies. Kinderen? Ja, ik heb 2 kinderen. Ja? Een zoon van 12 en een dochter van 10. Oké, en die zitten hier op school nog Die natuurlijk. zitten hier nog op school. Hebben die ook bepaalde ambities? Ja, Ja? mijn zoontje vanaf klein die wil piloot worden. Oké. En is daar ook heel erg op gefocust. En mijn dochtertje die zegt van ze wil arts worden, maar ook chef-kok. Dus een combinatie waarschijnlijk. Ja, wij doen hier ook een beetje koken, een beetje praten. Ik ben trouwens helemaal vergeten mijn kookwekker te zetten, want ik ken mezelf. Ik weet, ik moet altijd heel veel eruit monteren. Ik wil bij jou niks eruit monteren. Oké. Maar ik schat dat we nu denk ik 4 minuten bezig zijn, dus Ja. ik zet hem nog even op 4 minuten. Goed. Want vergeet ik de tijd altijd, absoluut. Hé, luister, je hebt 2 kinderen, maar je bent nu gedeputeerd. Dat is nu net als een wethouder een fulltime baan. Ja, dat is een fulltime. Maar het is niet van 9 tot 5, denk ik. Nee, in theorie is het misschien van 9 tot 5 of 8 tot 5 uur. Maar je bent het 24/7 natuurlijk. 24 uur, 7 dagen per week. Je wordt ook overal voor aangesproken en voor alles en nog wat uitgenodigd. Dus het is niet een 9 tot 5 baan. Nee. Het heeft wel een impact zeg maar, op je Ja. privéleven. Dat lijkt me ook wel, ja, Ja, precies. ja. En ik heb al begrepen, nee, ja, dat, je werkte toen altijd ook keihard. Ja. Je gaat over en toe word je weer gevraagd in een tv-programma. Toch? Dat is wel leuk. Nou, gelukkig is het wel leuk. Hey, luister. De mensen kijken naar je. Ik zou eigenlijk gewoon aan jou willen vragen, wat zou jij nu gewoon tegen de kijker willen zeggen? Dat is jouw kamer. Oh, dat is mijn kamer. Nou, ik zou willen zeggen, gewoon probeer zoveel mogelijk te doen wat je hart je geeft om te doen. We zijn als mensen, leggen we onszelf bepaalde restricties op. Ook als je kijkt naar bijvoorbeeld de kinderen. Kinderen weten heel goed, die zijn nog heel naïef en die weten heel goed van wat ze willen en een ideaal plaatje. En eigenlijk kunnen we heel veel leren van kinderen. En een van de zorgpunten die ik heb is dat we op Bonaire best veel beschadigde kinderen hebben. En dat is een van de primaire dingen waar we met z'n allen aan moeten werken. Laten onze kinderen gewoon weer kind zijn en gewoon weer kunnen genieten van het leven. En laten wij daar vooral ook van leren. Mag ik er iets op toevoegen? Zeker. Ja, misschien, ik wil niet voor mezelf opkomen. Heb je gezien dat wij Stichting Kinderen op Bonaire hebben opgericht? Ik heb ervan gehoord. Dat wij nu inderdaad proberen alle funding met elkaar te krijgen. Een zwemles. Ja. Kinderen die doen. Het is ongelooflijk dat er dus meer dan 100 kinderen zijn op dit eiland die niet kunnen zwemmen. Ja, We hebben het geld voor de eerste 26 kinderen. Die zijn al begonnen. heel goed. En we gaan ook hard werken om. En we gaan niet zeuren bij de overheid voor geld. We gaan proberen met particuliere middelen dit voor elkaar te krijgen. Als het niet lukt, dan ga ik me wel melden. Maar we gaan ons proberen gewoon met de samenleving ook zelf actief te zijn en problemen op te lossen. Heel fijn, heel mooi. Laatste dingetje. Jij bent ook jarig binnenkort. Morgen? Ja, Morgen. de 22e, ja. Als een heel groot dankjewel voor hetgeen wat jij gedaan hebt, het doet en gaat doen voor deze samenleving, hebben wij een cadeautje voor je. Ah joh. Ja. En dat is een heel bijzonder cadeautje voor wat je bereikt hebt, wat je doet, wat je gaat doen, dat je jarig bent. Ik ga jou meenemen naar het stijlteam van Bonaire. Dat is kapper Ed, ken je haar? Nee. Nee. Of hem bedoel ik, sorry. Hem. Vivienne, dat is Ja. de styliste, die ken je wel. Daar, En Petra van Bonstijl, ken je die ook. En de kapper dan. Zij met z'n drieën staan voor jou klaar voor een heuse make-over. Niet omdat je mooi bent, je bent juist prachtig. Maar omdat eens een keer waar je echt geen tijd aan gaat besteden. precies. Daar heb je helemaal geen tijd Precies. voor. Dus blijf even hier. Zeg ja, hoop ik. Ja, zeker. En dan ga ik je nu meenemen naar het team wat daar voor jou klaar staat. Leuk. We gaan er naartoe. Echt leuk. Ja, een leuk hapje voor Pasen. Ik wil een paasei bitterballetje maken van geit. Dus ik heb een geitenstoof. Allemaal stukjes geit, lekker gestoofd in groentes en tomatenpuree. En ik heb er een blad in zitten van de papaya. Want Angelique zegt, er zit een soort melk in. En dat zorgt dat je vlees lekker zacht wordt. Dus ik heb het lekker mee laten stoven.
Dus ik heb super zacht vlees. En dan ga ik het even binden met roux, zodat je een heel dikke ragout salpicon krijgt. Salpicon is de vulling van kroketten. Dus dat is mooi stevig geworden. Dan ga ik een soortje bitterbal van maken, maar in de vorm van een ei. Een beetje aandrukken. Een beetje de vorm van een ei. Dat is wel grappig bij Pasen. Dan gaan we even door de bloem doen. Want dan gaat het paneren met paneermeel. En als eerst door de bloem, dan blijft je ei beter plakken. Dus ik ga door het ei doen. En dan door de paneermeel. Hier krijg je een beetje een eimodel. Wat ook makkelijk is, als je ze even invriest, dan zijn ze hard. En dan kun je makkelijker doorhalen en dan verandert het niet van vorm. Dus ook weer door de ei. Door de paneermeel, lekker rondom rollen. Dus het jasje van de paneermeel in de frituur en het zorgt dat de vulling erin blijft. Voor de zekerheid zou je nog een keer extra kunnen paneren, dus nog een keer door de ei. Weer door de paneermeel. En dan moet het lukken. Nou, die gaan we nu even frituren. Kijk, ik heb een mooi krokant gefrituurd. Een klein beetje mosterd, hoort wel lekker bij een bitterbal. Een leuk takje. Nou, dan hebben we voor Pasen een leuke paasei bitterbal gevuld met geit. Vrolijk Pasen. En Cor-Jan, bedankt weer. We gaan nu verder met Angelique Badiou. Angelique, je hebt niet vorige week, maar die week daarvoor heb je gesproken over de gezondheid en de helendheid van de aloe vera. En wij hebben er ontzettend veel reacties op gehad. Jij ook? Ja, ja. Mensen die weten nu wel wat ze ermee aan kunnen. Ja. Ja. En ook dat ze het niet elke dag moeten gebruiken. Dat ook, hè? Ja, dat is ook belangrijk om te Die weten. mensen die heb ik ook gesproken. Zo, ja, ik gebruik het dan niet iedere dag. Ik zei, nou, kijk de aflevering even terug. Want over waar een te voor staat is ook niet Dat goed. is ook niet goed. En ik moet je zeggen, wij doen het ook trouw. Gewoon Ja? 's ochtends, ja, met bosbessen dan ook en met Ja. aloe vera erin. En ik moet zeggen, je wordt veel fitter word je wakker. Dus, Ja, ach nou, kijk. ja, ik ben er blij mee. Heb ik wat met geleerd. Nou heb je weer iets. Ja. Als boom komt die veel voor. Dat is een tamarindeboom, zeg ik Ja, goed. klopt. En je hebt een takje meegenomen. Laten we misschien even eerst kijken naar de foto's die we hebben gemaakt. Dan herkennen mensen ongeveer hoe die tamarindeboom erbij staat. Ja. Kijk, daar zijn op welke plekken, we zien die bomen nu nog. Noem eens een plekken waar de mensen die boom kunnen vinden. Nou, overal. Ja. Bijna in elke tuin staat hij. Echt in elke tuin Ja, overal? in het centrum ook, overal. Overal? Ja, bij het ziekenhuis, op het terrein van Forma, waar jongeren kunnen gaan leren, tweede kansproject, daar stikt het van de bomen. En die herkent ze met name ook aan Ja. die mooie zachte Nou, je bladen. herkent En het aan die, ook aan die peulen. Want aan die kijk, kruiden, hier zie je ze. Ja, Ja. hier heb je de tamarinde, hier wordt Ja. hij de tamarijn genoemd. Ja, oké. En Ja. het is echt een tropische plant. Hij is ook volop in Azië. Hij wordt ook heel veel gebruikt in eten, Aziatisch eten, Indonesisch eten wordt er heel veel gebruikt. Noem eens een voorbeeld. In alle boemboes, daar wordt het gebruikt vooral om sambals te maken en om de pindasaus te maken. Oh ja, oké. Ja, daar wordt die... Maar wat gebruik je dan van... Nou kijk, nou is hij hier groen. Het is een groene peul, dus je krijgt het moeilijker ervan af. Je krijgt de schil niet eraf. Hij is niet heel rijp dus. Ja, hij is niet rijp, maar wanneer hij rijp is, dan kun je er doorheen breken met je hand, met je vingers en dan zie je dat hij losraakt. En dat betekent dat hij rijp is. Hij is altijd rijp wanneer het op zijn heetst wordt, dus wanneer het de droge tijd echt op die eilanden, over de eilanden gaat in het Caribisch gebied. Dan is hij echt een hele mooie, rijpe, lange peul. En dan pel je dit eraf en je haalt zo, maak je hem los van de draadjes waar hij aan vast zit. En hier kun je heel veel lekkere dingen Noem eens maken. een paar. Hier heb ik de chutney, een sambal. Dat maak ik zelf dan. Hier maak ik met kruiden, met curry's en knoflook en zo maak je heerlijke, met peper natuurlijk, een heerlijke chutney. Ja. Dit is een heerlijke jam gemaakt van
tamarinde, het vruchtvlees ervan. Want hierin zitten ook de pitjes, hè? Oké. Ja, hier zitten grote pitten in. Je haalt het vruchtvlees eraf op een bepaalde manier. Die pitten kan je niet eten? Nee, die pitten kun je niet eten. Oké, Dat hebben geen die- smaak. nee, Ja, oké. die duw je eruit. Ja. Maar dan kun je daar met het vruchtvlees, die kook je in. Je kookt alles eerst in. En dan raakt het vruchtvlees vrij van de pitjes. Die haal je dan eruit. Die ga je een beetje fijn maken. En dan doe je daar wat suiker bij. Je kunt het met wat andere vruchten doen. Dan heb je een heerlijke marmelade, een heerlijke jam. En die kun je dan weer op brood smeren, in eten verwerken. Waar komt dat rood vandaan? op Komt niet crackers. van deze tamarinde? Het komt, nee, het rood komt weer van een ander bes van Oké. het eiland. En daar kun je een andere keer over praten. Maar je kunt het mixen ook met sinaasappelsap. Of je kunt het mixen met papaya. Je kunt echt een lekkere marmelade maken hiervan, de tamarijn, met andere vruchten. De tamarijn geeft diepte. Het maakt iets fris, zuurig, hartig. Hij is bijzonder zuur. Dus je kunt dingen alleen zuur ermee maken. En als je hem zoetig wil krijgen, moet je wel wat suiker erbij doen. Hij heeft op de Antillen een enorme historische waarde binnen de voeding, het eten van het Caribisch gebied. Vroeger, toen de mensen echt door de droogte weinig groente en fruit hadden op de eilanden, dan plukte men de tamarinde, want die wordt precies rijp wanneer alles echt droog begint te worden. En daar maakte men dan jam van, men maakte pap ervan, men maakte stroop ervan. Hier is een lekkere stroop, dan trek je met suiker, maak je dan een heerlijke stroop van. En dat gebruikte men bij eten. Deze vrucht heeft namelijk een hoge vitamine C. Hij heeft zelfs veel meer vitamine C dan een sinaasappel. En het groeit overal, dus de mensen konden makkelijk rond de droogte, wanneer het zo droog was en niets groeit, konden ze toch hun vitamine C naar binnen krijgen. Het is zeer geliefd en het is ook zeer gevreesd. Geliefd omdat het namelijk zo lekker is in allerlei lokale voedingen, eten. Maar het is ook gevreesd omdat het ook leidt tot diarree. Dus sommige mensen die al zeg maar last hebben daarvan, die moeten dit niet gebruiken. Tenzij je niet kan. Ja, Dan moet je hem wel gebruiken. dan, ja, als je last hebt van obstipatie, Ja, is dit precies. een probaat middel. Hij Oké. wordt ook daarvoor gebruikt. Ja. Mensen die een moeilijke stoelgang hebben, nou, je hoeft echt niet naar de dokter te gaan en allerlei tabletten te pakken. Als je hier, naar gelang het chronisch is, hier elke dag gewoon thee van maakt. Je doet gewoon zo'n peul in heet water. Je laat het staan, je laat het afkoelen. En je drinkt daar elke ochtend wat van. Dan heb je echt een makkelijke stoelgang. Dus Je gaat er ook van afvallen dan misschien, of niet? nou nee. Nee, dat niet, toch? Nee, Nee, ja, dat niet. je Hij zegt zorgt vaak- juist dat je ook vitamine C Ja, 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 krijgt. Je hebt ja. er alles mee. Ja. En ja, misschien dat het inderdaad, als je dat blijft gebruiken, dan dat je misschien daar ook van afvalt. Maar sowieso bedoeld. is het zeer bekend als een middel dat leidt tot een goede stoelgang. En dat wordt dus daarvoor ook veel gebruikt. De blaadjes, die zijn ook heel goed om thee te maken. Maar ook heerlijk om een bad van te nemen. Een bad ook nog. Een Oké. bad, want wanneer het zo droog is, hebben de mensen vaak last van hitte. En ook van, mensen kunnen last krijgen van huidkwalen. Hè? Eczemen, dat soort dingen. Door transpiratie en dat soort dingen. Nou, als je dit een lekkere, je maakt hiervan, je doet heet water op zo'n tak, hè? In een emmer of zo. En vervolgens laat je het afkoelen. De vruchten mogen er ook bij dan? De vruchten Mag mogen alles gewoon erbij? erbij, je Oké, mag ja. alles erbij doen. Je laat hem afkoelen en je met een spons dep je je lijf af, een paar keer per dag. Dan zorgt het dat je lijf afkoelt. Echt waar? Ja. Ook de vrucht. Als je hem gebruikt als een thee of als een stroop, zorgt het voor afkoeling in het lichaam. Helpt het ook als mensen verbrand zijn? Nee, Dat niet, niet oké. bij verbrand. Nee, Het is oké. dus meer om het lichaam dat heel warm aanvoelt, af te koelen. Juist. En ja, kijk, natuurlijk bij verbranding heb je altijd veel mineralen en vitamine nodig om het lichaam te laten herstellen. Dus dit zal sowieso ook goed zijn bij wonden en zo. Dat Dan je beter de aloe vera. maar dan heb je meer aan de aloe vera. Ja. En dit is meer om van binnenuit het lichaam te voorzien van mineralen en van die vitamine C. En aan de buitenkant om het lichaam af te koelen bij wanneer je het echt warm hebt.
Weten lokale mensen nou dit al vanzelf eigenlijk? Het is Of- een beetje verloren gegaan. Kijk, jongeren die gaan liever een tabletje halen en je hebt overal de farmacie die het ene potje na het andere potje met medicijnen klaarmaakt. Maar eigenlijk, wanneer je medicijnen uit een potje gebruikt, heb je vaak dat je bijvoorbeeld vitamine C of vitamine B, heb je dat zo'n medicijn, zo'n tabletje uit zijn verband is gehaald van het geheel. Dus je hebt dan daardoor een hele hoge concentratie van één mineraal of één vitamine. Dat brengt ook je lichaam een beetje uit balans, want je mist al het andere. Terwijl wanneer je een vrucht gebruikt uit de natuur en je gebruikt hem in zijn geheel, krijg je mineralen, krijg je alles naar binnen, maar ook vezels, dat ook goed is voor de stoelgang. Ook dat bepaalde dingen zoals puistjes in het gezicht en zo. Ja, dat werkt allemaal mee om het lichaam eigenlijk met een zekere balans klaar te maken. Als mensen nou dit verhaal gehoord hebben en die zien, ik kan me voorstellen dat mensen denken, ik ga op zoek naar deze, ik wil hem even voelen. Ja. Hij is een beetje kleverig, hij plakt. Maar als mensen nou denken van, goh, ik weet waar zo'n boom staat, Ja. mogen ze dan gewoon plukken of... Nou, hij is overal. Kijk, als hij in een tuin staat, dan vraag je het aan de mensen. Hè? Precies. Maar als hij op straat staat, het staat vaak op straat, het wordt ook vaak als een sierboom gebruikt. Maar dat staan er genoeg. Ik bedoel, Er staan er Het is genoeg. niet dat ineens massaal nu iedereen dingen... En de mensen vaak thuis zijn blij als ze andere mensen erbij blij kunnen maken. Want hij bloeit, zeg maar, vanaf ongeveer nu, april, mei, komen de rijpe vruchten ervan af. Tot ongeveer september. Dan begint het te regenen en dan vallen de oude vruchten eraf. En krijgt hij bloesems en dus begint de nieuwe partij van vruchten weer te groeien. Dus als je hem wil, moet je hem nu zoeken. En de mensen die een boom thuis hebben, die zijn maar al te blij als ze daar anderen mee blij kunnen maken. En als ze nog niet helemaal rijp zijn, groen zijn, wel plukken en thuis Ja, laten nou, hangen. hij wordt niet meer rijp. Dus je laten moet- hangen. Ja, laten hangen. Oké. Totdat je met je vinger er doorheen kunt Ja, duwen ja, door en de zo met je schil. nagels kan En dan weet je dat hij goed is. Wat wel gebeurt, als hij te lang staat aan de boom, dan krijgt hij ook kleine, hoe noem je dat, torretjes. Oh. Want die vinden het heerlijk om in de tuurlijk. pitjes te gaan. Ja. En daar eten ze van binnen. Dus opletten. Dus opletten als je zo'n peul hebt waar je de torretjes uit ziet komen. Je kunt het gebruiken. Het vruchtvlees is verder prima en de torretjes zijn schoon. Maar dan weet je, nagelang het oud wordt, krijgt het de torretjes. En nu komen ze lekker vers er vanaf. Wat ik doe om het klaar te maken, ik zet het een dag in de zon. Dan plakt hij niet meer. Oké. Dus ik haal de schil eraf, ik zet het gewoon in de zon op een blad. Ja. Dan droogt hij het en dan kun je hem gewoon vasthouden, dan kleeft hij niet meer. En dan kun je daarna stroop van maken, in een pannetje suiker opkoken, dit erbij doen. En als je dat eruit haalt, heb je dan ook tegelijkertijd. Ik vind het weer ik vind het ongelooflijk informatief. Ja. Ook voor de mensen thuis weer. Weet nog een keer terug hoor, want je hebt al lekker veel informatie. Maar dat is het fijne van onze website www.brunchandbabbels.nl. Kan je nog een keer kijken, kan je vragen stellen, kan je informatie nog extra inwinnen. Dank voor deze zeer zinvolle informatie. Ja, nu we toch lekker lokaal bezig zijn, dacht ik, ga ik een spinaziesoep maken van lokale spinazie. Ik naar de winkel, is die toevallig net op. Dus ik heb gewoon een normale spinazie. Maar het is natuurlijk leuk om lekkere spinazie met eiland te gebruiken. Dan gaan we dat doen. Dan gaan we een beetje mee smaakjes meegeven. Dus ik pak lekker walnotenolie. En dan gaan we een ui aanfruiten. Ui geeft ook een beetje extra smaak aan een gerecht. Knoflook, altijd lekker. En ik ga currypoeder en komijnzaad mee fruiten. Als je specerijen fruit, komt altijd de smaak beter tot zijn recht, komt er lekker uit. Heeft alleen maar voordelen. Oppassen dat het niet aanbrandt. En dan krijg je een niet lekkere smaak. Nou, ik had nog aardappels over, die waren gekookt. Die ga ik zorgen voor de binding. Dus eigenlijk wordt het een veganistische soep. En je iets minder streng kunt natuurlijk nog lekker op smaak maken met room of crème fraîche. Maar de basis is veganistisch. Ik heb groentebouillon gemaakt, daar ga ik mee blussen. En even aan de kook brengen. Je kan de aardappel hoeft niet mee te koken, want die is in principe al gaar.
Die kan er in kleine blokjes in. Dus het mag lekker aan de kook komen. Want blenderen doen we altijd een beetje als de soep lekker warm is. Dan alle smaken lekker door elkaar. Het vet eventueel lost goed op. Ik ga het er in die bord serveren en dan heb ik een eitje gepocheerd. Dus dan is het natuurlijk minder veganistisch, maar je kan het er ook uitlaten. Dan doen we er straks nog aspergescheutjes overheen voor de frisse knapperigheid. En ik heb nootjes van Angelique gekregen. Dat is de caminière noot, die heb ik even gebrand voor meer smaak. En die doe ik er ook gehakt overheen. Nou, de soep kookt. Dus ik kan die in de blender. Nou, een handje spinazie erbij. Die is natuurlijk zo dun, dat is zo gaar. En als je het er rauw erin doet, blijft de soep mooi groen. Als je het meekookt, wordt het al snel bruin. Nou, mooi groen, mooi gebonden, misschien wel iets te dik. Dan zou je nog een klein beetje groentebouillon aan toe kunnen vullen. Dus puur natuur van eigen bodem. Even proeven. Nou, je proeft de komijn mooi, spinazie. Nou mag die aan het bord. Aspergescheutjes voor de knapperigheid. En het lekkere gebrande nootje. Kijk, een mooie gebonden spinaziesoep. Puur natuur van het eiland. Eet smakelijk. Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppiebon toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed.
Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament, legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? On my table is the president, Fernando Simal, the President of the board of the Caribbean Speleological Society. Not the United States. Not yet. Not yet. Hey, listen. Yeah, tell me about the beautiful work you do on Bonaire with the bats. Bats is English for vleermuizen. Yeah, we got them on the island. What kind of work do you do? The Caribbean Speleological Society is a group of people that is trying to obtain conservation and preservation for the bats and the caves of Bonaire, but also the entire Dutch Caribbean. But our initial work is on Bonaire, and we started with this in 2016. I think a lot of people don't realize we have many of these bats on the island. How many you think? Well, we are working on population estimates, but we put all the species together, and all the species together can be 9 of them. Yeah. Different bats with different feeding habits, but if we put them all together, we are somewhere around 10,000, 10 to 20,000. It's like the same as people living on Bonaire. More or less. More or less. And they live, you find them in the caves. Let's see some photos you made. This gives a good atmosphere of what you see in these caves, but you protected the cave before you started to work. You don't get into the cave totally. Well, first we're exploring, looking for caves, mainly looking for bat maternity caves, the ones they use to reproduce and to rest during the day. Once we find them, then we do scientific research to find out at what time of the month, what time of the year these what species of bats are in their maternity stage. Can be pregnant, can be lactating, different stages. I've seen them on the photos also. It's like you do really research, like a laboratorium. Yes, and we collect data on different aspects, and then we analyze this data, and based on this information, we're trying to find legislation, change legislation to obtain legal protection for these areas, because they're so important. We have a beautiful photo of a pregnant bat. A pregnant bat. Look at that, you can see he's pregnant. Yes, and you can. So I realized, so you have, you call it mammals? Yes, bats are mammals. Mammals is in Dutch just like humans. Zoogdieren. They don't have eggs. So you got men, you got women. That's right, and they have a pregnancy period quite long for such a small mammal, and then they give birth only once a year, once a year to one pup.
And how long is the pregnancy? It can be around 4 months. Okay. Yes. Nearly like human people. Once a year. Yes, they have a long pregnancy for such a small mammal, and again, only one pup, and that makes them vulnerable because there is not a lot of production, you can say, in the reproductive season. So we have to take care of this. And they have very few always pups. one child or more child? Just one. Always just one. Only once a year. Yeah. And do they survive? Or like the same what we heard last week for the sea turtles, many died. Well, the high risk is this bad maternity caves. A whole population of one species can be found in just one cave. And when they're lactating, especially, if we have people going into the cave, even without bad intention, when they disturb the bats that are inside, some of these babies drop to the ground, the bats fight with them, and then you can have a very high mortality event. And because they have only one baby per bat, then it's very difficult to recover for an event like that. That's why we want to prevent people from entering only these caves that are being used by the bats. I have a photo of that, how you protect it. You put outside signals, and has the people who go to the caves respect for that signal? So far, none of the signs in the caves have been vandalized, and we like to think yes, they do respect the signs. But on top of that, we are installing some physical barriers in these caves. Yeah, with the help of Deerlot, they're providing money providing funds for the tools and the materials to build these barriers that will allow the bats to fly in and out, but keep the people outside. And that are different caves, because you also know, I know from people that go diving into caves, that are different caves, or it could be the same? Yeah, Bonaire has a lot of caves, probably somewhere around 150 or 200. We map a lot of them already, but some are dry and some are wet, in which you can actually go scuba diving into these caves. But when there is a signal, don't go to that place. Yes, when you find one of these bad maternity caves, you don't want to go inside. Plus, we also put a sign there that tells you in what months what species are doing what, pregnancy-wise, inside the cave. So you have that information too. A very last, very important question. The bat. Is the bat important for the life on Bonaire? Okay, we have two species of bats that are extremely important for the terrestrial ecosystem of the island. As a matter of fact, they're the base of this ecosystem. We also call them ecosystem drivers. And these are the two species of bats that pollinate the large cacti that you see on the island. These large cacti sustain all terrestrial life by providing water, fruit, when there is very strong droughts. So if this cacti doesn't flourish, the whole terrestrial ecosystem is going to suffer. So based on that, the ecological interaction between these bats and these cacti is very important for the whole terrestrial ecosystem of the island. We have some 30 seconds. I want to use, because in my resort I have a very old, 80 years old cactus, very high. So that means that every night I will have a lot of bats around it. I've never seen them. Yes, probably not every night, but you can easily tell when the flowers in the cacti are going to open that night, because they acquire a certain shape. So if you prepare your cameras and special lighting, you can have pictures of sure for bats coming to visit these flowers. And if you observe, you also just can look at them going in and out of the flower just like hummingbirds. It's crazy. Do you have a last thing you want to say to the viewers? The last thing I want to say is that Caribs, our organization, is an open organization to everybody. So you don't have to be a cave expert or a bat expert to join in. Feel welcome to become a member. You can visit our website, caribs.org, and become a member of society. And there are many ways in which you can help us protect the bat fauna of the island and the beautiful caves of the island. Thank you very much. And the same, if you want to have more information, go to our website also. We can send it to Fernando. It's www.bruntsandbubbles.com. Thank you very much for visiting us. Thank you for the opportunity. And we go back to Koyan. Ja, het hoofdgerecht van deze brunch wil ik een calzone maken van gehakt. Calzone is eigenlijk een dichtgeklapte pizza, maar dan van gehakt. Dus ik heb mooi half om half gehakt. Ga ik lekker op smaak maken. Met peper en zout. En het moet ook een beetje smeuig zijn. Dus ik doe er een uitje en olie door.
En ik wil het vullen met 3 kleuren van Italië, basilicum, mozzarella en tomaat. En dus dat doet ook een beetje gedroogde basilicum in het gehakt. Komt allemaal weer terug, hè. Even lekker kneeën. Natuurlijk goed je handen wassen, want je gaat natuurlijk wel in rauw vlees. Dan wordt het een beetje gevoelig, dus goed schone nagels. En even lekker mengen. Ja, dan moet je ook rauw vlees even testen, maar als je het een beetje vies vindt, dan doe je gewoon een bolletje maken in de magnetron. Even garen en dan kun je het gaar proeven. Dan weet je precies hoe het smaakt en je eet toch geen rauw vlees. Dus ik heb lekker zacht gehakt, lekker op smaak. En dan gaan we er een bal van maken. Ja, je kan het ook weer als hoofdgerecht doen of als voorgerecht, wat je zelf wil. Je kan ook met andere dingen vullen. Het is je eigen creativiteit die het leuk maakt. Dus ik heb een mooie bal gemaakt. We gaan hem even tussen plastic een beetje plat slaan. Ja, ik heb een ventilator boven me hangen, dus daarom is het een beetje winderig hier zo. Kijk, mooi plat. En dan gaan we de vulling maken van mozzarella. Mozzarella is een kaas gemaakt van buffelmelk. Lekker zacht. Dus even fijn hakken. En doe er dan gedroogde tomaat door. En ik denk dat je verse tomaat gebruikt dat er een beetje te veel vocht uitkomt. En dan krijg je stoomvorming en dan ga je calzone kapot, denk ik. Even lekker mengen. En natuurlijk op smaak brengen met peper en zout. En dan ga je de helft beleggen. En dan klap je een dubbel. Dan gaan we natuurlijk stevig aandrukken, want als je gaat bakken, moet hij wel dicht blijven. Anders loopt allemaal je kaas eruit. Kijk, dus een mooie calzone. Kijk, en dan komt hij er zo uit. Mooi rondom gebakken. Mooi dicht gebleven. Nou, het goede is, zit al de smaak er nog in. Ik wil hem dan serveren op zoete aardappel. Ik heb de zoete aardappel in zijn schil gekookt, in bouillon, met knoflook en een pepertje en een lekker laurierblad. Om allemaal smaak in te krijgen. En alle smaak blijft in die zoete aardappel, maar de schil er nog in zit. Dan gaan we mooi dunne plakjes snijden. Net als carpaccio, dus een carpaccio van zoete aardappel. Ook weer een beetje op smaak maken met zout en peper. Dat is natuurlijk wel leuk. Ik heb dan olie. Heb ik fijn gemalen met basilicum. Dus dan komt het ook weer terug. Dus basilicumolie. En doe ik lekker die aardappel mee op smaak maken. En de calzone erop. De tomaat komt ook een beetje terug. Ik heb dus allemaal verschillende kleuren kersttomaatjes. Heb ik lekker in zoet-zuur even een beetje gaar gemaakt. Die ga ik er dan rondleggen. Dan komt de tomaat ook weer een beetje terug. Nou, toch wel een leuk gerechtje. Calzone gevuld met mozzarella en tomaat en basilicum met zoete aardappel. Eet smakelijk. Kijk, zo ziet het er van binnenuit. Lekker gesmolten kaas, lekker sappig. Kijk. Aan tafel nu Tanja Kokelkoren.
oprichter, denk ik, directeur van Cas Flamboyant. Ja. En je hebt meegenomen een fantastische vrijwilliger, Charetti Vlijt Janga. Ja. Echt een Bonaireaanse naam ook. Ja, Je klopt. bent ook van Bonaire, denk ik. Ja. En jij spreekt denk ik ook Papiaments op? Ja. Spreek je ook een beetje Papiaments, Tanja? Nou, een beetje is hier Paar wel woordjes. goed genoemd. Een paar woordjes en ik begrijp meer misschien dan dat ik praat. Maar ik kan me voorstellen dat het heel belangrijk is, dat het heel vertrouwd is, dat jij dan inderdaad zowel Nederlands als Papiaments kan spreken met de mensen. Klopt. Hey, ik ben ontzettend blij dat jullie er zijn. Ik ook. Want ik vind het zo'n ongelooflijk mooi onderwerp. En het komt denk ik ook een beetje omdat mijn vader is op zijn 93 gestorven. En heeft de laatste periode in een hospice in Delft is hij geweest. En, want ze konden niks aan doen, hij was op, het leven was op. En hij had er eigenlijk ontzettend veel vrede mee. Ik wil gelijk even één anekdote kwijt, want het onderwerp boeit mij zo erg. Dat ik was op Bonaire aan het werk voor het park. En toen belde mijn broer op, je moet nu komen. En toen kwamen wij bij mijn vader in het ziekenhuis. Weet je wat hij zei? Wat komen jullie doen? Je denkt niet dat ik dood ga? En een dag later zei hij nog iets heel moois, dan hou ik erover op. Toen zei hij, hij is katholiek. Hij zei, ik ben zo benieuwd of die verhalen daarboven waar zijn. Maar ik kan het jullie toch niet vertellen. Dus je moet zelf geloven wat je wil. Dat zijn toch uitspraken die vaak mensen, als ze weten dat ze gaan sterven, intens beleven. Dat klopt toch, hè? Nou, toen ging hij naar de hospice. En toen zei hij, nou ga je terug naar Bonaire. Want dit is fantastisch hier, zegt hij. Kijk eens wat een kamer ik heb tv, ik heb alles. Ik denk dat ik hier nog voorlopig een halfjaartje blijf. Dus jij gaat nu naar Bonaire terug. Want ik wil niet dat het project daar verloren gaat. Volgende dag was hij overleden. Omdat hij zo rust had. Ja, klopt. Nou, klaar over mij, maar het geeft aan dat het zo'n belangrijk ding is. Wat betekent voor jou het bestaan van Cas Flamboyant op Bonaire? Ja, voor mij betekent het alles. Het is echt de mooiste job van mijn leven tot nu toe. Het idee dat je mensen in hun laatste fase, waarin ze alles moeten loslaten, echt alles wat hen dierbaar is, dat je in die fase iets voor ze kunt betekenen. In de vorm van liefde, aandacht, ze vasthouden. Ze hoeven geen franjes meer op te houden. Of het is zoals het is. Je mag zijn wie je bent. Ja. En dat is eigenlijk denk ik ook een rustplek. En mensen die daar komen die zeggen ook, ik voel me zo zen hier. Het is zo enorm vredig en mensen zijn heel erg blij, ook de nabestaanden. Charetti, dat werk kan niet gedaan worden zonder mensen zoals jij. Want jullie bedenken, hoeveel vrijwilligers hebben jullie nu? Ik denk een kleine 50, enorm veel. Ja, maar nodig ook denk ik. Heel erg nodig. En het kan 24/7 zijn. 24/7 Is het ook er iemand echt? in Dus Cas altijd 's Flamboyant. nachts iemand? Altijd 's nachts iemand. Zo. Waarom ben jij dat gaan doen? Ja, omdat ik hou van terminale patiënten en ook gewoon bewoners in de zorg zijn en zo. Dat is wat mijn hart klopt ernaar. En ik ben ook eigenlijk in de richting, dus verpleging. In de richting verpleging. En het is echt leuk om te doen. Zelfs leuk om te doen. Echt leuk, lief. Dus, en ook contact hebben met de families. Ja. Ja. Maar volgens mij moet er dan wel absoluut een soort rode draad zijn. Als je dit werk wil doen, kan doen, zelfs leuk vinden. Dat jullie niet bang zijn voor de dood. Nee, dat ben ik eigenlijk niet. Nee, jij ook niet, denk ik. En misschien Bang, voor jezelf ja. wel, maar... Ik zou die vraag lastig kunnen beantwoorden, want ik heb hem me heel vaak afgevraagd het afgelopen jaar. Maar ik ben niet bang om liefde te geven aan de mensen die wellicht wel bang zijn op dat moment. Ja. En ik draai mijn gezicht er nooit vanaf. Nee. Integendeel, ik benader het met aandacht en liefde. En dat is... Want maak je dat mee, dat er ook wel eens mensen die bij jullie zijn, die bang zijn om dood te gaan? Ja. Dat is heftig dan. Ja, dus. En dan moet je dan aandacht aan hun gaan geven. Precies, ja. En presteren aan hun. Dus. En af en toe is het ook moeilijk, want je wordt als een familie van een bewoner. Ja. En je weet dat ze weg moet gaan. Ja. En af en toe is het moeilijk om je daarover dus
over de, hoe moet ik het zeggen? Ja? Dus bijvoorbeeld, De familie gaat weg en Ja. jij blijft dan alleen achter. ja, je Met- blijft alleen achter Ja. en ook bijvoorbeeld, je bent close met de patiënt, Ja. dus je doet de zorg Ja. en zij is ook blij met jou en zo. Ja. En je weet dat ze is een terminale patiënt, dus ze moet weggaan Ja. in een dagje of zo. Ja. Ja. En je wil helpen, Ja. maar ja, het is een grens dat je niet meer kan helpen en opeens gaat ze weg. Ja. En jij moet ook weer steeds En ieder dan moet afscheid je- nemen. Ja, ook. je moet Jij ook ook loslaten, Ja, je bedoel moet je? loslaten. loslaten. dat bedoel ik. Ja. Ja. Dat geldt voor de zorg altijd, denk ik wel. Ja. Hè? Dat je ook weer niet te eng moet worden, maar je wordt het wel. Toch? Ja, maar toch is het leuk en een leuke ervaring dat je in je leven kan meemaken. Ja. Dus En dan is inderdaad, ja, dat heb ik ook zo, dat zijn ook dan de mensen die doodgaan, helpen de mensen die achterblijven, hoe ze ermee omgaan. Ik weet mijn moeder is ook overleden. Ja, ik ben zelf 67, dus dan vallen ze allemaal om je heen. Dat mijn moeder tegen mij zei, zo van, joh, ga je nou wel even naar de kapper. Ja. Maar dat helpt je dan. Dan weet je, oké, ze accepteert het. ja, Maar ik denk als mensen er moeite mee hebben, dan lijkt het me heel zwaar. Hey, ik eindig even met een paar, een paar hele praktische vragen. Die ik op jullie website gelezen heb. Ja. En dat zijn natuurlijk de vragen die de kijkers misschien hebben. Ik ga achter elkaar. Hoe kan iemand zich aanmelden? Eigenlijk kan iedereen zich aanmelden door contact te zoeken met Cas Flamboyant of met mij. En dan leggen we de procedure uit en die gaat als volgt. Uiteindelijk beslist de huisarts, die de eindverantwoordelijk is voor de bewoner die bij ons komt te liggen, beslist de huisarts of iemand terminaal is. Oké, Een ja. huisarts beslist of dat zijn of haar levensverwachting nog 3 maanden is. En of hij of zij uitbehandeld is, want dat is eigenlijk waar het om gaat. Er kan niet meer behandeld worden. Exact. Nee. Het is hoger nog pijnbestrijden. Het is of- comfort, het is liefde, het is aandacht. Ja. Behoudt de bewoner haar of zijn eigen huisarts? Ja, dat is Ja. vanzelfsprekend. Ja. Is bezoek toegestaan? Ja, 24/7. Mogen de bewoners hun eigen spullen meenemen? Ja. Graag zelfs, denk ik. Graag, denk ik wel. Graag hun eigen Ja. dingen die hun dierbaar Ja. zijn, snap ik. Ja, wat zijn de kosten? Ja, niets. Het zit in het zorgverzekeringspakket. Omdat er een regel is opgenomen in de regeling BES, waarin staat dat iedere verzekerde op Bonaire aanspraak maakt op een verblijf in Cas Flamboyant. Zo, echt benoemd. Ja, dus het is Daar vastgelegd. nooit zorg. Nooit. Welke zorg verleent Flamboyant? Die vraag aan jou dan. Welke zorg verlenen jullie? ja. We geven liefde en ja. Maar een beetje verpleegkundig zijn is misschien ook wel handig, of niet? Ja, dat ook, maar eigenlijk niet, want we hebben de thuiszorg die eigenlijk de verpleegkundige praktisch dingen doen. Thuiszorg is ook daar weer, dus Ja. voor wassen en dat soort dingen. Ja, dat zijn doet de deskundigen thuiszorg, weer. Ja. Ja. Alleen wat wij moeten doen is aandacht geven, Juist. liefde en eten geven, met familie praten. En voor de kijkers die nu denken, ik wil daar meer van weten. Of kan ik mij inzetten op een of andere manier voor Cas Flamboyant? Dan ga ik dan aan jou vragen, wat kunnen ze dan doen? Nou, wees welkom en voel je welkom en kom een keertje kijken naar Cas Flamboyant. Het is in Terra Cora, Kaya Renara 11. En je kunt altijd kijken op onze website www.cas-flamboyant.com. En je kunt mij bellen en dat is 785-2245. We gaan dat nummer ook nog even in beeld brengen. Oh, graag. Dan Dank je zou wel. ik zeggen, ontzettend bedankt voor dit gesprek. Ja. En dat jij dit voor elkaar gekregen hebt. Het Die heeft naden. lang geduurd, denk ik. Ik zag in een 3,5 interview jaar. terug nog. Een oud interview waar je nog geen huis had Nee, zelf. dat klopt. Je doorgezet hebt. Ja. Complimenten, dankjewel. Dankjewel. En jij ook Oké, bedankt. dankjewel. We gaan door naar Koyan. Ja, ik wil een echt paasdessert gaan maken van suikerbrood. En dan wil ik een bavarois maken van kokos, maar in de vorm van een eitje, van een spiegelei. En dat is een panna cotta. Panna cotta betekent gekookte room. Dus ik heb room gekookt. En daar wil ik een beetje kokossmaak aan geven. Dus ik heb instant kokospoeder. En zo breng ik dan die room op smaak. Ik doe er kokosras bij. Even goed roeren. En suiker. En
En ik heb gelatine geweekt in koud water. En dat lost dan vanzelf op. En dan kan je even mooi oplossen. Nou, het wordt een uitsmijter hamkaas. Dus ik heb van mango en ik heb van chocola plakjes ham en kaas gemaakt. Dus ik heb die mango agar-agar toegevoegd, gekookt en dan uitgesneden. En heb gewoon in een vormpje gegoten. En dan heb je een plakje ham, een ronde ham. En ik heb suikerbrood. Dus het is allemaal lekker dessertachtig, lekker zoet. Dus twee sneden brood. Dan maak ik in principe een sunny side up, maar van al dessert. Dus ik heb een vormpje. Dan laat het een klein beetje koud worden, het mengsel. Het moet een beetje gaan hangen. En dan gieten we het erin. En als eidooier pakken we dan gepocheerde perzik. En die leggen we er dan in. En als het dan stolt, dan zit hij vast in de bavarois. Kijk, en dan komt hij er zo uit. Dat is toch grappig? Dus ik heb een beetje slaablaadjes in de vorm van mint. Nou, uitsmijter hamkaas. Eitje erbovenop. En sommigen willen natuurlijk een lekkere uitsmijter met spek. Dus ik heb spekkoek. Dus ik kan er een paar plakjes spek erbij leggen. Ook nog hartstikke leuk. Ja, sommigen willen misschien tomatenketchup erbij. Kan natuurlijk ook nog. Dus ik heb frambozen en aardbei doorgedraaid. Een toefje ketchup erbij. Nou, toch een leuk paasdessert. Vrolijk Pasen. Nou, dit was echt weer een lekkere ontspannen zondagochtend paasbrunch en babbels. Ja, ging goed hè? Ging goed, ja, leuk. Hey, de recepten zijn natuurlijk weer te zien bij brunchenbabbels.nl. En even die gerechtjes of al die informatie van de Angliet is natuurlijk ook daar terug te vinden. Maar heb je een beetje meegeluisterd? Ik heb een beetje interessant. Ik kan maar in. Daar kan je veel mee doen volgens mij. Ga jij experimenteren met... Ik ga een weekje oefenen en aan donderdag of zondag wil ik 4 gerechten. En je weet waar je die pultjes allemaal kan... Ja, ik heb een boom die hangt onderweg. Ja, dus ga je even toestemmen vragen aan de persoon die boven zijn. Anders hebben we straks een kopje opzoeken in het celletje. Even zo, gaan we niet aan beginnen. Hey, ik zou zeggen allemaal een prettige dag nog. Gaan wij nog leuk doen? Een beetje vrij. Ja, en een beetje oefenen inderdaad. En een beetje oefenen nog, maar je kan je nog onder de rust doen. Ja, heel veel plezier vandaag. Tot volgende week. Tot ziens.